Mijn vader was een eenvoudige huis- en letterschilder. Ik kwam vroeg in aanraking met verf. Het hele huis stonk naar verf. Zolang ik me kan herinneren, heb ik getekend. En verhaaltjes erbij geschreven. Geïnspireerd door strips. Ja, en die imiteerde ik dan een beetje. Ik creëerde wel zelf mijn eigen figuurtjes. Twee helden had ik, twee jongetjes, Gissie en Linky. Gis en Link natuurlijk. Hele simpele benamingen. De schurken die heetten Nicodemus Watjekau en Don Sebastian de la Gorilla. Dat vond ik wel machtige namen natuurlijk. Allerlei avonturen beleden ze. Dat zijn mijn eerste artistieke producten geweest. Ik heb gesolliciteerd bij zo'n kitsch schilder. Nou, is het pijnlijk in mijn geval dat ik kleurenblind ben. En ik kreeg daar zo'n lading tubetjes voor me. En hij zette zo'n kitsch schilder. Hij zei, schilder dan maar even na. Maar ja, voor mij is bruin hetzelfde als groen. En groen hetzelfde als bruin. Dus ik begon maar zo wat uit te knijpen. En te kijken of er de kleur op het tubetje stond. Maar die ontbraken allemaal. En toen kwam de baas dus, de fabrieksdirecteur, die kwam naast me staan en zei... Jonge vriend, zoek jij maar een kantoorbaantje, want jij zal nooit iets in de kunst bereiken. Toen droop ik dus maar af. Met het besef dat ik nooit iets in de kunst zou bereiken. Ik zie andere kleuren en ik zie vooral ook toonwaarde heel goed. Een proletarische dagindeling begint 's ochtends. Bij tijds zo 9:30 en dan werk ik tot 's middags even lunchpauze. En dan ga ik de hele middag weer door en vaak ook 's avonds nog. Dus overuren maken. Ja. Ik ga 's winters naar Spanje, omdat ik daar rustiger kan werken dan hier. Hier ja, is er zoveel te doen. Ook omdat ik een dubbel talent heb, heb ik hier natuurlijk ook veel te doen met de literaire kant. Uitgevers die opbellen, mensen die vragen of ik gedichten wil lezen. En die gedichten die schrijf ik bij vlagen. En meestal 's avonds. Als het buiten donker is en de vogeltjes zwijgen, dan begin ik te fluiten. Er is alles in de wereld. Het is alles. De dolle honden glimlach van de honger. De heksenangsten van de pijn en de grote gier en zucht. De grote oude, zware nachtegalen. Het is alles in de wereld. Er is alles. Allen die zonder licht leven, die in ijzeren longen gevangen libellen, hebben van hardstenen horloges de kracht en de snelheid. Binnen het gebroken papier van de macht gaapt onder de verdwaalde kogel van de vrede. Gaapt voor de kortzichtige kogel van de oorlog. De leeggestoren schedel, de erosie. Er is alles in de wereld.
Het is alles arm en smal en langzaam geboren. Slaapwandelaars in een koud circus. Alles is in de wereld. Het is alles slaap. Ja, ik ben autodidact. Ik heb alleen maar lagere school. Ja, ik ben wel heel erg vroeg gaan lezen. Ja, ik kocht op mijn markt en daar kocht ik boekjes. En daar las ik dan vrijdag in. En later ging ik dan naar bibliotheken en... Dankzij de stamppot. Ja, las alles wat los en vast zat. Die duiven en slangen zijn in het nest van de vlek.